We zijn geweest met de heer Helberg en Germine Heuvel en mijn persoon. Zijn we op bezoek geweest bij burgemeester Abu Taleb. Eigenlijk met een drieledig doel. Eerste instantie laat hij zich verklaren, laat hij zich verdedigen met de uitspraken die hij recentelijk gedaan heeft voor wat betreft het IQ van de Antilliaanse populatie. 1. 2. Heel even hebben we aangeraakt de etnische registratie in Chaloos, maar nogmaals, het onderzoek loopt, daar hebben we niet veel tijd aan besteed. En punt 3 werd aan de burgemeester gevraagd, hoe kunnen wij met jou meedenken? Want het is ook in ons belang dat de hele problematiek wat betreft de Antilliaanse risicojongeren op een juiste manier wordt aangepakt. Wat betreft het bezoek aan de burgemeester, moet ik zeggen, er was een uur ingeboekt of ingepland. We hebben meer dan 1,5 uur daar gezeten. Daarna hebben we nog een kwartier, 20 minuten gezeten met de persafdeling om een gezamenlijk persbericht uit te geven. Dat betekent de gemeente Rotterdam, onze zusterorganisatie OCAN en wij van de MAAP. Dat persbericht is ook uitgegaan. Plots zie ik zaterdag weer een ingezonden stuk. Wat hij ons toegezegd had tijdens ons bezoek. De burgemeester zou een ingezonden stuk sturen. Als wij kijken naar het persbericht, of tenminste het ingezonden stuk, wat hij beweerde dat wat in de geschreven pers staat, is niet voor zijn rekening. En hij gaat zich ook niet rectificeren. Toen hebben wij gezegd, ja, maar als iemand iets over mij schrijft wat niet correct is, wat ik gezegd zou hebben, dan ga ik bij die krant een rectificatie eisen. Nou, hij zou dat niet doen, maar hij zou het op een andere manier doen. Hij zou een ingezonden brief sturen. En dat heeft hij ook gedaan afgelopen zaterdag, is het in de pers verschenen. Tot onze verbazing, als je het eerste gezamenlijke persbericht kijkt en ingezonden brief van burgemeester Abu Taleb, dan zie je contradictorische feiten in staan. Wij zijn ook van mening dat het zij de burgemeester of het zij de mensen om de burgemeester niet weten of het niet begrepen hebben. Ja? We hebben dus ook weer overlegd, we gaan dus samen met ook weer de mensen om de burgemeester heen uitnodigen om hun het een en ander duidelijker proberen te maken. Wat de burgemeester wel gezegd heeft tijdens het bezoek, is dat hij zal bij geen enkele behandeling van welke allochtone groep dan ook uitsluitend met Europese, Nederlandse deskundigen aan tafel gaan zitten. Hij zal altijd de deskundigen uit die groep, en dan kom ik terug op het punt dat Nouri net zei, je moet rekening houden met de cultuur. En dat is ons ook toegezegd, dus na het reces zou de burgemeester ons weer uitnodigen en dan zouden we gaan met de deskundigen uit de Antilliaanse gemeenschap. Nogmaals, het is, de burgemeester is burgervader van iedereen in Rotterdam, dus het is ook van zijn eigen belang dat hij ook de Antilliaanse mensen aan zijn kant krijgt. Op het moment, zoals hij het op dit moment doet, betwijfel ik dat de Antilliaanse gemeenschap aan zijn kant staat. Burgervader ben je van iedereen en niet van een gedeelte. Wat heel grappig, misschien Germine, toen we binnenkwamen heeft hij een kwartier, 20 minuten betoog gehouden. Als je binnenkomt hoor je eerst iedereen voor te laten stellen. Hij is een kwartier, 20 minuten bezig geweest om te vertellen wat hij doet, wat hij gedaan heeft, wat hij in het verleden gedaan heeft. Vanaf het moment dat hij journalist was, dat hij wethouder was in Amsterdam, totdat hij staatssecretaris was, enzovoorts, enzovoorts, enzovoorts. Het geval van de Marokkaanse risicojongeren kwam naar voren. Niet relevant op dat moment. En aan het eind van het gesprek zegt hij, ik ben me niet aan het verdedigen, maar ik wilde wat verduidelijken. Nou, hij was duidelijk een kwartier lang zich aan het verdedigen. We hebben hem ook uit laten praten, maar nogmaals, het heeft onze aandacht. Het laatste woord hierover is nog niet gezegd. We zullen continu blijven monitoren en jullie op de hoogte houden.